Had bij een volgende coronagolf goed rekken met een verstandelijke beheining. Lid hij gewoon sporten. Het is een neetjap van Marco de Vries. Hij houdt sportles aan deze band op de kniepen. Door alle maatregels had de band 8 weken lang neerdien. En juist nooit ze weer sporten, maar is het seizoen al haast weer aan. Want de vakanties die het alweer verder door. Door de maatregels had de band alle structuur verlen. Geen squallen, net sporten. En dat had kijkt van deze groep consequenties. Nou, wij jouw band met een specifieke hulp vragen jou bij sportieve activiteiten. En dat wordt op een dusdanige manier invloeden dat band eigenlijk een hoop lol beleven. En net zozeer de druk vielen van het sporten. De Vries wil dan ook dat er bij een volgende uitbraak meer rekening gehouden wordt met deze groep. Elke situatie is natuurlijk weer oors. Maar in dit geval is dat het belang van de band boven de coronastiemaat. Tuurlijk word je net ziek worden met je naam, dat is wel heel duidelijk. Maar omdat deze band eigenlijk al zo vaak aan de boetekant staan van de maatschappij, is het dus heel erg wichtig dat deze band structuur houden. En met name die structuur die ze aanboden krijgen vanuit squallen, vanuit sport, vanuit de therapeuten. Die structuur is zo belangrijk dat ze daar toch gewoon de veiligheid houden van hunzelf. En dat is beter? Dat is beter, ja. En uiteindelijk 8 weken stilstand is ik een jaar lang om schip geholpen. De band zelfs ben blij dat ze lang om let de sporten maaien. Samen met de andere kinderen sporten. Dat is mist, hè? Ja, veel leuker. Voor Sam is het een bijzondere dag. Hij wordt assistentcoach. En dan moeten we speelregels houden, afstand houden, iedereen meridialen geven. Ja. En dan krijg je ook een diploma, hè? Ik krijg zo'n diploma, 2 diploma's en t-shirts. Ja. Wat vind je nou het leukste om hier te doen? Meer sport. Ik was een kind geweest, op voetbal gezeten. Dat doe ik niet meegedaan, helaas niet. Nu heb ik assistentcoach met Marco.